Kom je echt uit een echte handboogfamilie? Nee, niet echt uit een handboogfamilie. Meer pap die is begonnen met handboogschieten. En die heeft ons een beetje meegenomen en kennis laten maken met het handboogschieten. Ja. Dus door hem kwam je voor de eerste keer op de baan? Ja, samen met mijn broertje en mijn zusje hebben we samen de eerste pijlen geschoten. Nou goed, ik ben ook nog de enige die daarvan schiet, maar we hebben het wel al met z'n allen gedaan. Ja. En was je altijd al een talentje met handboogschieten? Ja, talentje weet ik niet, want in het begin ben ik een beetje, toen zag ik me nog niet zo als talent. Het is pas meer vanaf 2006 ongeveer, 2005, dat ik met een aantal andere mensen in contact kwam. En toen zijn we dat wel een beetje verder uit gaan bouwen, zal ik maar zeggen. Je komt echt uit een echte handboogfamilie? Ja, dat klopt. Je moeder doet handboogschieten, je vader en je zusje, toch? Yep. Allemaal op hoog niveau? Mijn zusje zit bij Jong Oranje. Mijn vader die is er net mee gestopt, zeg maar. Die heeft er 25 jaar op zitten. Als schieter of ook als coach? Als schutter. Ja, en ik ben proberen om dat ook te gaan doen, zeg maar. En zit je al lang bij Bas in het team? Jaartal weet ik precies niet, maar wel al een tijdje. Ja, dus jullie kennen elkaar nu door en door. Sinds dat ik aan het schieten ben eigenlijk al, ja. En was je meteen verkocht? Ja, het heeft iets uitdagends. Het was zo interessant en iets wat niet veel andere mensen deden. Was ook wel, het was gewoon een interessante sport. Dat was uitdagend en dat was wel leuk. Ja. Ja. En heb je ook nog andere sporten beoefend of gedaan? Ik heb gevoetbald een jaar en een aantal jaar gejudo'd. En uiteindelijk moest je keuzes maken wat je op zondag ging schieten of ging judoën. Ja, goed, het schieten heeft toen uiteindelijk de voorkeur gekregen. En dat zijn we verder gaan doen. En waarom heb je eigenlijk voor een compound gekozen en niet voor een recurve? Compoundbogen vond ik toen interessanter. Het was nog een beetje opkomend in Nederland. Het gaat harder, je schiet meer punten, er zit wat meer techniek in. En dat heeft me altijd wel wat meer getrokken als de recurveboog. Want hoe vaak ben je dan per week hier bijvoorbeeld? Ligt eraan of ik net tijd heb. Meestal minimaal 1 keer in de week. Nou ja. Tot nu toe. En dan wil ik het uit gaan breiden naar 3 keer in de week. En dan toch wel wat meer uren gaan maken, zeg maar. Ja. En want je traint dus eigenlijk altijd hier, denk ik, of buiten? Ik train meestal altijd gewoon hier op de club. Ja, hier ben ik ook gewoon lid. En als het mooi weer is buiten, sta ik buiten te schieten. Op lange afstanden. En dan, ja. Want je zit al vanaf 2006 ook samen met Dylan in het team. Ja. Wat zijn de hoogtepunten uit jullie carrière samen? Sowieso Nederlands kampioen een aantal keer geworden met Dylan en nog 2 anderen. En vorig jaar Nederlands kampioen op de outdoor. Als het lekker weer is buiten schieten het leukste. Uiteindelijk, je staat gewoon lekker buiten. Het is, als het mooi weer is, dan is het gewoon relaxed. Meer ruimte. Dus dat heeft een voorkeur. En vanaf hoeveel meter schieten jullie eigenlijk altijd? Want ik zie dat iedereen hier mooi achter de lijn staat. Binnen schieten we wat je nu ziet is op 18 meter. En de rode lijn waar ik nou bij sta, dat is 25 meter. Maar meestal de wedstrijden die wij schieten is meestal toch op 18 meter. Vind je het leuker om samen te spelen in het team of vind je het leuker om alleen? Het is spannender en wat meer uitdagender, vind ik. Handboog en konings, het hoort bij elkaar? Ja, dat kan je wel denken. Want? Ja, zo vader, zo zoon, hè. Of opa, vader en zoon. Ja, dat doe je noemen wel. Dus er wordt ook veel over handboogschieten gesproken dan bij jullie thuis? Wel vaak. Wel vaak. En wat vind jij het leukste aan handboogschieten? Lekker je eigen ding doen. Lekker de vrijheid die je hebt voor jezelf. Als je het fout doet, doe je het zelf fout en niet je buurman. Je kunt je storen aan je buurman, maar dat zijn je eigen minpunten. Ik was al in 1952 bij de handboog. En daar ben ik ongeveer direct begonnen met trainerscursus volgen. Ja. En ook altijd blijven schieten zelf? Altijd blijven schieten zelf.
Eerst gewoon hier die 25 meter en later de 25-18 als indoor. En daarna ben ik een heel fanatiek veld gaan schieten. Wat leuk is aan trainer. Ja? Ah, dat is eigenlijk niet met een pen te beschrijven. Dat kun je eigenlijk niet zeggen. Daar zit je gewoon, of je zit er vol van, of je vindt niks. Nou, en ik, bij mij was alles was trainen. Dat was mijn leven. En je moet een schutter opbouwen naar zijn karakter. Als je iemand hebt die ontiegelijk sterk is bijvoorbeeld, dan moet je hem ook in die trant opleiden. Als iemand heel flexibel is, dan moet je hem ook in de flexibele kant opleiden. En daar zit meestal de kneep. Ja, want is handboogschieten bijvoorbeeld een dure sport of zijn het vooral de EK's en WK's die dan... Ja, je moet er steeds meer zelf gaan betalen. Hè. Dus ja, veel meer zelf gaan bekosten. Ja. En de EK's en WK's zijn nooit aan de deur aan. En dan heb je over 2 jaar heb je in de Bosse WK, nou, dan ben je blij, dan kan je meedoen voor een paar €100. Maar als je naar Amerika moet of weet ik waar naartoe, ja, dan gaat het gelijk in rond de €1500 zitten. Ja, dan wordt het steeds minder leuk. En als je dan van je salaris moet doen, dan moet je toch aardig wat weg gaan leggen. Je bent altijd hier te vinden bij Ons Genoegen. Ja. Hoe zou je de club omschrijven? Vooruitstrevend. Altijd proberen toekomstgericht te denken. Een vooruitstrevende club met veel en hoge ambities. Vrij fanatiek en qua kwaliteit wat betreft opleiding en alles staat hier heel hoog in de vaandel. We zitten rond tussen 80 en 85 leden op het moment. We hebben nog genoeg aanwas van de jeugd, dus ja, het zit best goed hier. Ja, en zijn dat dan ook mensen vanuit de wijde omtrek of vooral uit IJsselstein? Toch wel wijde omtrek. Wijde omtrek is van de hele gemeente Venray, dus er komt bijna alle jeugd hierheen omdat wij de jeugdopleiding hebben. En zijn er ook wel bij die wat verder wegkomen van Helmond die kanten en nog wel een paar iets verder, maar dat zijn enkelingen maar. Tot nog toe heeft Ons Genoegen zich altijd kunnen onderscheiden in Nederland door altijd, zoals met de accommodatie voorop te lopen, met wedstrijden, sporters voorop te lopen, veel talenten voortgebracht. Dus ja goed, het is wel wat dat betreft een hele serieuze club. Het is wel een goede kweekvijver voor nieuw talent. Ja. Maar de jeugd van tegenwoordig denkt dat er makkelijk over. Ja? Ja. Waarom? Ja, dat komt wel. Ik hoef dat allemaal niet. Doe liever met de telefoon spelen. Ja, als je dat wereldje in de top wilt hebben, moet je je telefoon vergeten en ervoor gaan, want daar kun je het mee halen. En die telefoon, daar weet je niks mee. En je kent Dylan natuurlijk nou als schutter door en door. Ja. Wat zijn zijn sterke kanten? Dylan is in finale rondes gewoon heel goed. Hij is moeilijk van zijn stuk te brengen. Eigenwijs. Ja, hij staat er wel altijd in de finale rondes. Ook als je een mindere wedstrijd schiet, maar als hij tegen de finale rondes aanloopt, dan dat is gewoon moeilijk te pakken. Een sterk punt van Dylan is, die gaat er staan en die doet zijn ding. En die trekt zich van verder helemaal niemand wat aan. Hij doet zijn ding en denkt niet na. Dat is eigenlijk wat topsporter doet. Maar Dylan is een powerschutter. Die is degelijk en bijna niet van zijn punt af te brengen. Als tegenstander is hij zo gevaarlijk. En wat zijn de sterke punten van Bas? Ja, tempo. Als het tijd nodig is, is hij snel met schieten. En, ja. Dus hij weet wel het Hij weet tempo te behouden. Hij weet ons er wel doorheen te slepen, zeg maar. En Bas is technisch misschien iets begaafder. Het heeft ook wel eens soms een beetje nadelen. Bas is rustig, hij is heel secuur. Wel een vechtersmentaliteit. Hij kan het ook goed overbrengen, hij is mentaal heel sterk. Verbeterpunten. Ja. En Bas die moest misschien iets mentaal sterker worden. Verbeterpunten, daar zeg je iets.
Ja, maar echt wat vragen, nee, dat weet ik eigenlijk niet. Hij is nog jong, dus als je wat ouder wordt, dan zal hij nog wel iets beter, iets rustiger, iets geconcentreerder, misschien nog soms net iets minder zijn eigen op laten fokken, zeg maar. Dat wil je ook nog wel eens doen, dat je zich ergens aan ergert. Dat zou nog wel eens een verbeterpuntje kunnen zijn. En Dille, die moest misschien iets meer inzet, iets meer trainen. Meer trainen? Meer trainen. Want, je zegt nu vaak af? Of? Nee, ja, minder tijd, veel werken. Ja, hij is af en toe wat onverschillig en ja goed, als er net wat meer energie of even wat meer moeite in stopt, dan denk ik dat hij nog een stuk verder kan komen als dat hij nou staat. En wat zijn jouw ambities nog voor de komende jaren? Ambities? De komende jaren, dat zijn de Pro-series. En de EK en WK's wil ik weer gaan schieten. Poging tot individueel en misschien als team. Nou, als je er echt voor wil gaan, hoop ik, en dan moet het financieel natuurlijk ook meezitten, dat hij ooit eens WK's en EK's gaat schieten. Maar dan hangt tegenwoordig een kostenplaatje aan. En wat zijn nog doelen voor in de toekomst? Zowel individueel als samen? Ja, samen gewoon iedere keer op het Nederlands kampioenschap pikken. Gewoon altijd te staan en altijd meer willen doen om te prijzen. Individueel, ja, uiteindelijk is iedere wedstrijd die je meedoet, wil je gewoon zo hoog mogelijk en of in de medailles of jezelf verbeteren. Heb je ook bijvoorbeeld een idee over hoe ons genoegen in de toekomst verder gaat? Als vereniging? Nou, ik heb daar wel ben er wel positief over. Ik denk dat ze hebben hier een hele goede leiding en er zitten ook verschillende jongeren die ook de taken over gaan nemen en zo. Nou, en dat is heel belangrijk. En de ouderen die steunen hier allemaal mee wat betreft de handboog. We moeten toch minimaal tussen nu en nog een jaar of 2, 3 moeten we toch wel ruim aan de 100 kunnen zitten. We moeten toch weer, we moeten vooruit. Ja, dat is weer een goed doel in ieder geval. Ja, precies. Ja. Dat is eigenlijk wel het streven, ja.